Op zoek naar de sportieve zeeuw in de zomers van weleer. In Zuid-Beveland zien we in 1935 mannen bijeen die het gaaischieten beoefenen. Een zomerse sport die vooral in dit deel van de provincie wordt beoefend en dan voornamelijk in Rooms-Katholieke dorpen. Met pijlen wordt er op namaakvogels op gaaien geschoten die bovenaan de mast zijn bevestigd. Het is een uitgesproken mannensport, in de weer met pijl en boog. Hier komt de krijger in de man tot zijn volle recht. Het jongetje met de grote hoed moet de pijlen oprapen. Zijn hoed is van stevig riet gemaakt en kan tegen een stootje. Ze noemen hem de pielenraper. Als we in 1969 terugkeren in 's Heerenhoek, zien we dat er hoegenaamd niets is veranderd. Hooguit is de techniek om de gaaien de lucht in te krijgen wat veranderd. Onverstoorbaar zien we de mannen en jongens pogingen doen om de gaaien van de staken te schieten. In Zuid-Beveland zitten de gaaien op staken op een staande wip. In tegenstelling tot die in Zeeuws-Vlaanderen, daar doen ze het op de liggende wip. Beelden uit 1956, opgenomen op een zomeravond in Lamswaarde. In 1960 een blik op de achterplaats van het dorpscafé van Stoppeldijk. De plaatselijke schuttersvereniging in actie, gadegeslagen door de dorpsvrouwen in hun zomerjurkjes. Eveneens onder flinke belangstelling van hun stadsgenoten zien we in 1951 de schietende mannen van Axel in de weer bij de liggende wip. In dit deel van de provincie kennen ze trouwens nog andere typische sporten. Op een zomeravond zien we deze mannen pieren. Het lijkt veel op het Franse jeu de boule. Alleen hebben de ballen hier een kaasvorm en zijn van hout. Een andere vorm van pieren zien we in 1956 in Lamswaarde. Ze noemen het ook wel pierbollen. Op een afgetekend veld staan op vaste plaatsen een soort kegels, stekken heten die hier, een typische cafésport. In veel cafés hebben ze binnen een permanente baan en kan er bij alle weertypen gespeeld worden. Als in 1961 de Veerse Gaddam is voltooid, is het Veerse Meer een feit en beschikken we in Zeeland over een omvangrijk binnenwater dat geschikt is voor allerlei zomerse sporten. Dat jaar worden de Zeeuwen geconfronteerd met takken van sport die voordien onbekend waren. Maar niet iedereen heeft het voorzien op die snelheid en dat kabaal. Er zijn ook Zeeuwen die meegaan in de vaart der volkeren. Ferdy Meulenberg is een Noord-Bevelandse boer. In 1960 laat hij de ploeg en paarden voor gezien en begint bij Wolfersdijk een eigen skischool. In 1972 maken we hier kennis met nog een nieuwe sport. Zeilen zonder touwen en roer. Het zijn Dirk en zijn zus Beb Thijs die deze sport introduceren. Die zomer zijn ze vrijwel dagelijks met hun zeilplank op het Veerse Meer te vinden en de daaropvolgende jaren vestigen zij hun naam door herhaaldelijk Europees en wereldkampioen te worden.
In heel Zeeland staat het wielrennen bovenaan als het om populaire zomerse sporten gaat. In dit jaargetijde kennen we talrijke plaatselijke ronden waar duizenden mensen op afkomen. De ronde van Hengsdijk, die trekt in 1957 15.000 mensen. Meneer Pastoor geeft voor de start de renners de zege. Het is 1957, de eerste wedstrijd op Nederlandse bodem na de Tour de France. Een flink aantal van die toerhelden heeft zich naar dit Zeeuws-Vlaamse dorp laten lokken. Geen wonder dat dit drommend publiek aantrekt. Op het parcours zullen we nogal wat coryfeeën aantreffen. Wim van Est, IJzeren Willem. Hij is in 1957 landskampioen. Een spraakmakend coureur in de Tour de France. Zeker na zijn val in een ravijn op de flanken van de Aubisque, waaraan hij achteraf een flinke duit heeft verdiend. 80 meter viel hij diep. Zijn hart stond stil, zijn Pontiac liep. De wedstrijd wordt op de voet gevolgd door Barend Barendse, die verslag doet voor de radio. Naast een wegwedstrijd organiseren ze die dag ook sprintwedstrijden. Arie van Vliet is die dag niet te verslaan. (1963) Middelburg. Niet altijd is het zomers mooi weer. Maar de Middelburgers boffen. De deelnemers aan de jaarlijkse ronde van Midden-Zeeland zullen op hun markt van een natje en een droogje worden voorzien. Aan deze Zeeuwse klassieker doen dan alleen amateurwielrenners mee. De bevoorrading op de markt is een Italiaanse ravitaillering. Dat betekent dat de renners moeten stoppen om hun tas in ontvangst te nemen. En pas na 2 minuten mogen ze weer vertrekken. Marinus van Ginneken is hier de koploper. Een official houdt hem tegen als hij de regels van de ravitaillering blijkt te zijn vergeten. Zo, even uitblazen. Tijd voor een praatje. Hij zal die dag 199 kilometer over de Zeeuwse wegen moeten jakkeren. Hij is wel beleefd. Kijk, hij bedankt voor zijn tasje. Zag u dat? Wie wil genieten van een zomers rondje om de kerk, moet in 's Heerenhoek zijn. Lange tijd het mekka van het Zeeuwse wielrennen. In 1966 gaat Co de Vrieze hier als eerste over de streep. De bloemen worden gegeven door Katie Hagen uit Tolen. Zij maakt dat jaar naam als Nederlands kampioen. Speaker Wim Hendricks zorgt voor nog meer kussen. Hij haalt zusje Belle Hagen erbij, die eveneens op de fiets van zich doet spreken. Die ronde van 's Heerenhoek, of zoals u wilt, de regenboogkoers, zal in 1980 tussen de 15.000 en 20.000 bezoekers trekken. Zonder meer te danken aan dorpsgenoot Jan Raas, links. In 1979 is hij wereldkampioen, vandaar die regenboogtrui. Hij vertelt hier over de verrichtingen van zijn rallyploeg en over zijn ploeggenoot Joop Zoetemelk. Die wint dat jaar de Tour de France. Nou, dan ben je wat. Dan mag je voor het begin van de wedstrijd een ererondje over het parcours maken. En daar de tol van de roem. Iedereen wil wat van je. Helemaal rechts komt Kees Priem in beeld. Dat jaar de winnaar van de 10e etappe in de Tour de France. Allemaal zomaar op een mooie zomerse dag in 's Heerenhoek. Sportieve Zeeuwen die zich vermaken in de zon.